Ja, gezien we toch niet drinken, dan is het prima om even te doen. Het schittert mooi weer. We nemen zo mee en we gaan weer in de zon zitten. En ja, wat maakt het uit. Oh, en hebben jullie gezien? We hebben merchandise. Shirtjes bij ons in de winkel te kopen. Hey mensen, bedankt voor het kijken in ieder geval weer. En tjoeg. En biergenoten. Het is zondagmiddag en op dit moment super mooi weer. En het is natuurlijk weer bierke tijd. Alhoewel, dat bierke kunnen we een klein beetje doorstrepen. Wat is er aan de hand? Bierkerk die heeft af en toe dienst waarbij ik oproepbaar ben en elk moment misschien met de auto weg moet. Dus voor even deze week even geen biertjes. Maakt niet uit. We gaan wat anders lekkers drinken wat we hier achter hebben staan. Dat gaan we zo zien. Alcoholarm, alcoholvrij bier. Is dat dan bier? Ja, dat vind ik eigenlijk een lastige vraag. Het wordt wel gebrouwen, maar is cafeïnevrije koffie ook koffie? Of zijn Haagse hopjes koffie of is het snoep? Ja, ik weet het niet. Het is een beetje lastig. Daar gaan we ook niet over in discussie in ieder geval. We gaan zo wel even een bier drinken en ik denk niet dat we hem op on-tap gaan doen. Want dat vind ik wel een beetje lastig met alcoholarm en alcoholvrij bier. Goed, lopen jullie mee naar de andere kant? Dan gaan we kijken wat we gaan drinken. Daar zijn jullie weer. Nou, fantastisch dat jullie ook weer even kijken. Jullie zien twee glazen en ik zal uitleggen waarom. Biergek is nou een klein beetje verzot op saus geworden inmiddels. En dan niet zomaar de saus, nee, de smoothie saus, de pastry saus. Ja, het kwartje is gevallen, ik vind het gewoon om. Maar niet alleen Biergek, alleen ook Brouwvrouw vindt de smoothie saus lekker. Vandaar twee glaasjes. Want, we zullen hem er even bij pakken. We hebben een alcoholarme smoothie sour en van Amundsen. Amundsen, Oslo, Noorwegen. De naam is de Electric Mango Babaloo Sour. Komt in een 44 centiliter blik en dat is 0,5%. Nou, dat is een piepklein beetje alcohol. En aangezien we gaan delen, dan blijft het natuurlijk helemaal niet veel meer over. Een Slurpee Series alcohol free. Nou, een smoothie sour dus. En alcoholvrij. Lost, weet ik, heeft ook een op de markt. Een fantastisch lekkere smoothie sour. Ook alcoholarm. In een klein blikje. Ik ben heel erg benieuwd of deze net zo lekker is. Of in ieder geval in de buurt komt. Nou, we moeten ze maar even openmaken. Zo. We gaan het in een glas doen. Oeh, kijk dan. Wat een kleurtje zeg. Blauw. Dat had ik niet verwacht. Ik weet niet waarom, maar ja, ik had gewoon niet verwacht. Ik had gewoon een andere kleur verwacht. Ik vind het wel leuk. Nou, kijk. Vrouw, er staat straks een voor je klaar. Goed, blauw dus. We gaan hem erbij pakken. Even kijken, ja, het is blauw. Een beetje hazy. 2, 3 dikke vingers. In ieder geval van mijn dikke vingers schuimen op dit moment. Nou, we gaan reuken. Oh, ja, een beetje citrig. Ja, er zit iets van zo'n fris snoepje-achtig geurtje aan. Aquavit-achtig iets. Mag je, ik weet het niet. Ik vind het een beetje lastig te omschrijven. Er zit een typisch geurtje in waar ik niet helemaal thuis kan brengen. Maar goed, we gaan proberen. We moeten er maar even in duiken. Oké. We gaan een klein slokje doen. Ja. Wat vinden we ervan? Ja, een beetje lastig. Uiteraard is het geen alcohol. Het is ook niet een smoothie. Zoals het misschien een beetje doet Electric Mango. Nou, mango proef ik niet terug. De Bubbaloo, ja, geen idee wat dat is. Misschien een beetje kauwgomachtig. Ik vind het een beetje dun van smaak. Ook een beetje waterig proeft hij een beetje. Ja, een beetje, enthousiast? Nee, niet geheel. Vergeleken met de andere smoothie saus en vooral die van Lost. Vind ik dat deze toch achterblijft. Is het vies? Nee, absoluut, het is niet vies. En ja, gezien we toch niet drinken, dan is het prima om even te doen.
schitterend mooi weer. We nemen zo mee en we gaan weer in de zon zitten. En ja, wat maakt het uit. Oh, en hebben jullie gezien? We hebben merchandise. Shirtjes bij ons in de winkel te kopen. Hey mensen, bedankt voor het kijken in ieder geval weer. En tjoeg. Thank you.